Dus ik wil je moet vertellen over bij de zwangerschap. Is het nou ook leuk? Ik zal maar de neus boven wat zit. Maar meneer, dit kan maar even aan de kant. Check dan. Mooie kool op morgen. Hoppakaren. Mooi man. Ja, wat is het voor ons of meidje? Gewoon een bunker? Maar paken, ben je het er nog fjouwer of krijg ik wat meer? Nee, Paak had een goed telt en er ben. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Laatst had ik het al een keer gehoord met hem over het zwangerheidje. Dat bij ons net vanzelf ging. En toen had ik gezegd van, ik vertel je hem nog wel eens even over mijn 2 zwangerschappen en mijn 2 bevallingen. Want die waren beide totaal verschillend. Dus ik wil je moet vertellen over bij de zwangerschappen. Nou, dan begin ik natuurlijk bij Saker. Die is nu 4,5. Dus dat is 4,5, nou haast 6 jaar natuurlijk dat ik zwanger weer. Daar wie ik bij de eerste 14, 15, 16 weken ongeveer echt stroomberoerd. Echt gewoon vet misselijk en spuien. Ik weet nog wel dat ik rond de halve 12 weken ben ik nog op wintersport geweest. Want ja, dat wie al plant. Dus nou, dan stiek ik maar als eerst bovenop de piste even te spuien. En dan gingen we skiën. Wel heel voorzichtig natuurlijk, want toen had ze een babytje in de buik. Maar ik had advies gekregen bij de consultatiebureaus. Zijn, nou, dat kind in principe tot 14, 15 weken kind dat prima. Ik weet nog dat zelfs op dat moment paste mijn skibroek al wat meer. Dus ik moest een nieuwe skibroek keepje. Dus ik groeide echt gigantisch snel, mijn zaken. Ik ben in totaal toen ik 30 kilo groeid. Nou ja, de eerste 14, 15, 16 weken ongeveer, ik weet niet meer precies hoe lang, 14, 16 weken steeds. Dus heel volle spuit. Dus toen houd ik net volop binnen, maar ik eet wel vol. Ik heb constant zin in wat. Maar dat gaat dus ook alweer uit. En eigenlijk na die 16 weken kreeg ik alleen maar meer zin in eten. Vooral vette dingen. Ongezonde dingen. En vandaar dat ik denk ik 30 kilo groei ben. En ik weet ook wel van, dan wist ik dat ik eigenlijk beter wat oorspraak kon, maar ik moest dan dat haar. Bijvoorbeeld een kroket of een hamburger of een milkshake of gewoon echt van dat soort dingen. Gewoon echt, dat moest. Ja, dat lichaam vregen echt om die ding. Ik weet wel dat ik daarnaast nog wel heel gezond eet. Dus wel mijn groenten en mijn wetter en alles wel en fruit. Dat wel eet, maar ja, ik moest ze nou dan echt die vette ding om weer een beetje lekker te filmen. Voor de rest in die zwangerschap viel ik me op die misselijkheid viel ik me eigenlijk heel goed. Zaken is in september geboren, dus ik weet wel dat het in de zomer toen het heel heet weer. Nou, en ik ben natuurlijk best groeid. Dat ik het wel heel benauwd kreeg. Had ik er sowieso wel gauw les van dat het warm is, dat ik het wat benauwd ga. Maar toen hield ik het wel echt benauwd, dus dat ik er echt van, nou ja, helemaal als een bruinvisk terwijl ik neer die is, zeg maar. Ik weet dat ik na de bevalling, nou, wie ik wel iets van 6 zo'n kilo voor het kwijt, maar de rest had ik echt wel mijn best voor de mama. Ik had wel toen toch van bij de tweede maar ik echt meer om tinken. Aan de andere kant bij zaken weet ik nog wel dat ik er wel om tinken wil, maar dat ik gewoon echt in mijn Holland moest ik dat gewoon gaan. Nou, dan geef ik een foto naar de tweede zwangerschap. Wie ik wel wat misselijk, maar net heel soort spuit. Ik geloof dat ik misschien 12, 13 keer spuit had. Nou, dat weer bij zaken echt gewoon elke man sowieso 1 keer en nog wel eens vaker. Maar bij de tweede zwangerschap had ik amper spuit. Wel wat misselijk de eerste 12, 13 weken. Ik ben haast net groeid. Volgens mij iets van in totaal 10 kilo. Dus dat is echt een heel groot verschil. Maar ik hier echt net, zat ik dat bij zaken hier die fret bij. Dat ik snakte naar die vette dingen. Dat ik helemaal net. Gewoon eigenlijk in principe hetzelfde wat ik oors normaal, normaliter, echt eet. Dus deze zwangerschap met Ildau ben ik helemaal net extreem volle groeid. Maar daarin chin voor de zwangerschap wel pittiger. Ik had een paar keer een bloeding gehad. Ik kreeg voordat wij trouwden hebben we een miskraam gehad, maar ik kreeg voordat wij ongeveer 2 jaar voordat we starten binnen mijn Ildau had ik een miskraam gehad. Dus zo'n bloeding dan schrik je wel heel erg. En dan merkte ik dat de angst voor een miskraam dus blijkbaar toch wel in die holle zit. En dan
kiest zelf wel relatief veel, dan had er wat mis geweest. En dat zal alweer weer wezen, maar ja, het zit in een kopje. Dus ja, die bloedingen schrok ik dan best wel van. Hield hij echt wel extra op controle. Ik kreeg heel erg last van de bekken. In eerste instantie kreeg ik heel erg last van mijn rechter onderbuik. Heel gek vond ik dat. En ik ron echt al een beetje moeilijk, dus achteraf weer dat het bekken al. Maar toen bleek dat bij mij een spier squat weer. Want ik wie net volle groeid, maar mijn buik groeide wel echt gigantisch. Dus ik wie voor de rest gewoon nog teef, maar die buik die skeert echt naar voren. Dus is aan de rechterzijkant de onderste spier weer opsquat. Nou ja, squat spier, dat viel net heel lekker. En nou ja, dat bleek zeg maar hoe de weken vorderen, hoe dichter ik bij de 20 weken kwam, hoe minder dat het wurde. En op een gegeven moment werd het zo slim dat ik eigenlijk net meer rennen kon. Viel de krekt af, zie het in mijn voeten. Ik neemde mezelf dan olijfje van Popeye, maar krekt af zie het die los. Ik zei, mijn voet zit niet meer vast. Dus ik viel er net meer wat ik deed. Het rennen woon het meer. Nou, ik ben toen nog wel heel tijd ontwerp geweest. Vanwege de corona die we een prutte wandelafspraken. Nou, dat was voor mij gewoon net te dwang. Dus wat wij dan vaak doen is dat ik mij de klanten op een bankje boeten en dan oral meter ertussen een beetje op die wijze. En een soort belly natuurlijk thuiswerkje. Dus op zich ging dat nog wel prima. Dat ik echt 2 keer achter elkaar een hele flinke bloeding kreeg. Nou, en dat wil me al zijn vanuit de verloskundige praktijk. Van, hey, denk erom. Neem die rustig aan. En nou ja, bij die tweede bloeding, kwart erop, hiek ik nog wat vochtverlies. Zijn ze van oké, nou is het clear, nou mast in de rust. Dus eigenlijk ben ik een beetje dwong om echt in de rust te gaan. En eigenlijk nadat ik toen mijn rust pakte, had ik geen bloedingen meer hoor. Dus het ene had dan, denk ik, wel mij het oor te maaitje. Volgens mij van 21, 22 weken zit ik al thuis. En ik kon dus net gaan, ik kon net rennen. Ik hier een hoog laag bed beneden staan. Daar slipte ik ook op, want ik kon net meer boven komen om daar te slapen. Ik kreeg nog naar de wc-tas strompelen bewezen van en nou ja, ik kreeg naar de tafel. Dat weer mijn uitjes wat. Dus ik weet wel dat ik deze zwangerschap heel erg beleefd heb. Vanwege de corona ben je al heel wat thuis. En nou moest ik echt helemaal thuis wezen en kookte net even uit een blokje keur. Wat ik maar echt aan bed gekluisterd. Ja, vooral die laatste 10 weken ik echt zoiets van... Laat maar komen. Dus zoals ik zei, 2 totaal verschillende zwangerschappen. Echt 2 totaal verschillende bevallingen, maar die doen we wel een keer. Ik ben wel benieuwd wie in je zwangerschap. En ga je meerdere ben? Hier je zo'n groot verschil tussen de zwangerschappen? Laat het me weten. Hey, en was het nog niet missen? Abonneer je, hè? En een blauw toen kom heen. Hoi. Ga je hem dat echt, dan hast een tas en dan hast hij mooi netjes en wist precies wat erin zit. En dan just een paar dagen later of een week later en denk van... Hè? Hoe komt dat er al in? Die tas is niet een vet zwier. Nou, ik zal eens even zien. Ik ben heel benieuwd wat er al in zit. Ballen voor de geitjes. Nou, dit is logisch. De pampers en de doekjes. Dus die kunnen er weer in. En hierbij een knuffel. Moffen van zaken. Nou, die hoort er echt niet meer in. Oh, nou. Een boxershort van zaken. Nog een knuffel. Een fles. Nog een fles. Een rokje die ik net meer fine koer. Nog een hierbaan. Een legging. Nog een legging. Nog meer pampers. Sokken van zaken. Nog een legging. Fruithapje. Nou, die kunnen we wel broeken. Een vestje. Nog een legging. Stel je voor dat ze haar 4 keer op een dag beskiet. Een leppeltje. Een doekje. Die kunnen we in de wask. Zakjes van Ildo. Nou, dat kan ik wel. Een romper. Een zak. Van zaken. Moetske. Nog een romper van Illy. Nog een paar sokken van Ildo. Oh, dat is een extra setje klein voor zaken. Nou ja, hier altijd in de drek is misschien wel handig om een paar sokken en een extra setje erin te hebben. Nou ja, dat dus. Check. Ik zal hem even opnieuw herindelen. Dit is dus het belangrijkste. Dus ik zie dat er überhaupt nog pampers in zitten en doekjes. Het matje zit er in doekjes en 1, 2, 3 pampers. Meer dan genoeg. Nou, en 1 setje klein voor Ildo is op zich echt wel genoeg.
En één broekje is genoeg. Een setje met wat zakjes. Zo vind je ook nog eens wat, hè? Nou, dit is haar favoriete knuffel, dus die doe ik er ook in. Moet ik het toch ook maar. Wist me nooit, maar die heroïne is dat nog wel eens lekker. Een vestje is misschien nog wel lekker, hè? Een oer. En een setje van zaken doe ik er toch maar in. Een hemdje, een onderbroek en een legging. En dan toch maar een pisak. Ik denk dat ik dat toen toch zou betacht, hè? Nou, in je fles is genoeg. Zeker eentje in dan. Ja, in je fruithapje. Ah joh. Ja, volle wetter. Nou, orenbril op Romje en dit is wel helemaal staat op maat. Nou, Ildan lijkt lekker te koes. Eens eens even zien bij het heid is. Dat Jouke bezig is. Joehoe. Hoi. Wat haast bedijn. Nog even wat borderbakjes. Van Kortenstiel. Ja, shit. Alle draaien op die tekening. Dat is Kortenstiel. Oh jeetje. Hele hoeken. Ja. En dit zal je zetten. Ja. En dit hier ook. Dit je trekt bij. Ja, dat is het. Wow. En kom dan weer. Kom dan baby. Krijg wat, hè, zo'n handige liefje. Mooi man. Is het nou ook leuk? Ik zou maar de neus bovenop zet. Maak hem niet neer, dit kan maar even aan de kant. Best blij dat je dat hele dagen bent, hè. Nou, zeg ik de hele dag weer terug. Gelukkig maar. Gelukkig maar dat werk wat terug in. Want mijn prut die kan net rolwerkje of die gaan we geen werk of het matuurwerkje. En dus zit je wat alleen nog in die hak, maar dan kun je er ook in, hè? Lekker rustig. Heerlijk. Stuur me gewoon uit het hak. Wat een vervelend, stuur me uit het hak. Nou, eerst maar een bakje koffie, denk ik. Nou, ik zie jullie zo. Hoi. Goedemorgen. Goedemorgen. Erik, koffie toevallig? Oh, lekker. Famke. Famke. Hoi. Hi. Oh, moest ik wat zeggen? Hoi. Pies hem ook gooien, Cesar. Moest ik gooien, Cesar? Oh, liefie. Famke. Wat is mooi. Ja, baby koest. Zo. Weer nog een bakje koffie. Ik ben even in het huis van mijn zuske en dus van Tjibbe en Ilse. En er is al heel wat weg gebeurd. Mama zei, je de hele morgen zo netjes maken. Deze morgen hadden ze die ook zaag. Dit met een tichtsmaat. Ja. Plafondje helemaal netjes, spiegel. Het werd echt super cool. De nieuwe salon. Ze doet nou nog haar oude salon. Dit wordt de nieuwe salon. Nou ja, ik heb hier wenkbrauwtjes, ik ben mooi netjes. Nou, let op, dit is echt super mooi worden. Ik neem Ilda ook even mee. Check dan. Mooie kou op morgen. Tjibbe en Ilse. Dan ga je de bovenkastjes waaihellen. En de wasemkappen wij. En dus een nieuwe wasemkap. En dit gaan ze helemaal naaien. Kastjes. Gewoon van de oude keuken een nieuwe keuken maken steeds maar. Televisie, een televisiemeubel. Een hoekje voor Famke om te boatje. Het krijgt al aardige. Ik geloof dat er nog een orenbank komt. Maar nou ja, dit is eerst mooi. Echt de laatste dingetjes nog. En dan kiezen ze erin. Ik wacht zin op Ilse, die komt je samen. Die had hier een afsprutsen. Nog even wat dingetjes van. Dit is hallo. Wat hast van leuks, Ilse? Woordjes. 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 Wat leuk. Kun je me vinden, no? Kiezen die fine, maar de salon zeg maar. Oh, wat mooi. Mooi, hè? En dan in een var op het hoers en in een... Ik denk, wat is op de door, hè? Op hier, binnen. Hier, op de door van de salon zelf. Ja. Ja.
Parkeerplak. Ja, en dan ben je zelf treien. 2 parkeerplakjes. Zeg je. Ja. Oh, wat leuk. Mooi hè? Ja, Chris. Een cadeautje denk ik. Oeh, altijd mooi. Oh, stroepjes. Ah, leuk. Smile. Smielen. Smielen. Ah, leuk. En schreefjes. Nou, mooi man. Ja. Kun je die vinden? Mooi. Maar je hoedje. Goed gelukt. Ja. Ze haal je de bjemmen eruit zaken. Die bjemmen ben daar. Dan haalt paken ze er maar de kraan uit. Ik denk paken. Zo shit. Hier stemlo, hè? Nee, hij zit zich nog net in het scrollen. Hoppakade. Mooi man. Kom joh, ik ben een hoes. Hoi. Staat er onder trouwens? Ja. Hoi, wie ben hier een bunker aan het bouwen met deze ding op zijn bed? Het is een hoogslaper, dus dat is wel handig. Dus ik ben dus een bunker aan het bouwen. En ik ben nu even een kleed aan het zoeken. Maar, oh, hier het kleedje. Zie je hem? Hij lag hieronder, dus het is logisch dat ik hem net vinden kon. Daar is hij in de hoeken. Daar kunnen we dan een stapel van deze beer en die beer bouwen. Dan kan dit kleed kun je hier dan oplezen. En daar komt dan een kussen. Kun je hier dan bovenop lezen. En daar komt dan nog een kussen over. En dan hangt het zo. En daar komt dan nog wat kussens en zo bovenop. Nou, misschien ook net. Zodat sterk mooi in kroppen kist. En dan, dat is dus plan. Maar nou geven we in ieder geval eerst even het kleed. Dan bouwen we hier een hele dikke bult. Van al die bouwmaterialen die we hier al lezen hebben. Zoals hier hebben we nog een kussen. Dat kan hier al hier op. En nog een kussen. En doen we dan nog een iets. En nu doen we lange aap. Haaien. Ja. Wat best een verdonsen meidje. Gewoon een bunker? Dat is, Gewoon een bunker? Maar als we meer dingen nodig hebben, nee. dat is nou wat haast. Ja. Het is Dan al- elkaar zo wat. Het is altijd welkom. Kussens of zo. Kun je de kussens fixen? Ik ga geen kussens smeren. Nee, maar misschien lezen de meisjes dan weer van de bank liggen. Want oors had het een bouwmateriaal. Oef. Ik kijk naar een zaak van mij dan. Oh, komt altijd van pas. Tje. Mijn man moet één kussen horen. Oké, maar dan de... 3 kussens hangen hier. Welke wil steeds? Oh ja. Zo, nog een kussen. Als doe er ook los, zeg. Weet ik niet meer. Haaien. Ja? Was ik wat drinken? Jawel. Wat was het haar? Wat ga je? Haaien, wat je hier drinken? Ja, ik ben het laatste ding van de bunker rondland. En nu neem ik je mee van de bunker. Dus, dit is de bunker rond nou van ben. Je mag dan nog heen klimmen. En ik is zo... Haaien, wat je hier ook drinken? Ja, snap ik. Zo, en als er dan al is, zit het er zo uit. Wat is allebei hetzelfde? Ja, 3 vellen. We maken een koekje. Ja. Waarom zin in? In een zoeken. Dat ga ik net. Ja. Jammer joh. Ja, ik had smarties. Wie had het zo vaak snoepgezakt, hè? Hé, maar waarom moet dat weer op? Brengen. Nou, dat pak je met mij. Dat vies lekker, denk ik. Nou, bedankt, hè? Ga ik aan wat oproemen. Homa, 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 homa. Homa. Wat wordt het? Dat maar in bakje. Een zangkoekje krijgen, of die, of chocokoekje.
Tja, dan moet je de tafel zakken. Neem maar even mijn Ik tafel. begin dat in de bunker. Ja, dat zag ik. Helemaal goed. Ja, maar dat doen we net. Dan ga ik aan de hele berg van snoep. Heb je het... Bij de televisiekastje. Ja, dat mag. Ja. Nou, mooi bordje jongens. Nou hebben we Jet, onze vaste sneurstuurman van de theatertuin, die had wat voen. Ja. Wat? Kom hier eens even zeggen. Wat had die voen? Babyknientjes. Babyknietjes? Maar wie dacht dat het twee matjes waren, toch? Oh. Volgens Siep wie in het van de Black & Tents. Maar het kan natuurlijk ook wel wijzen dat de Vlaamse reus een mannetje of een vrouwtje, dan is dat we dat wat verkeerd zien. Nou, wie dacht dat we de mannetjes en vrouwtjes op pad hingen. Zullen we even kijken? Verstopt. Ze zitten denk ik daarin. Ja, ze hebben vast een beetje verstapt. Zeven Shannon wat fijne kennen. Och, ach, wat mooi. Oh, Jelke, wat leuk. Onderkant. Ja, let hem maar. Ja, Volle winter. jou is een siep. Te schattig. Dat is schattig. Dit zou best nog wel een combi van die wezen kennen trouwens, hè? Ik weet net waar het aan de mem nou is. Nee, weet ik Ik niet. dacht dat het al je matje wie en dat dit een vrouwtje wie me. Jouw kaninetjes. Oh, wat leuk jongens. Fjouwer? Waar is de mem? Ja, dat is even de vraag. Ik weet het net. Wie zit je? Vlaamse reuzen zijn Ik kan namelijk eens zien dat ze melken krijgt van de mem. Dan zullen we op je waardje jaren. Ja? Ja. Krijg zoals Ildo op je mem. Krijg je de knietjes. Maar deze komt rekken stuurt. Ja, die wil direct even zien. Die wil babybezoek, hé. Wil ik voor dat eten gaan? Zullen we dat voor dat even? Ja, echt wat aan die minis, ja? Nee, die kunnen net eten. Die met melken. Ildo krijgt ik nogal in de melk en soms een beetje fruit had. Hè? Maar misschien iets straks wel brokjes. Oh, dit is wel leuk, hé. Maar paken, wie het er nog fjouwer of krijg ik wat meer? Nee, Paken had een goed telt en er ben. Schrik even net. Wat denk je volle? Fjouwer. Nee, meer. Size? Nou meer. 8. Minder. Someone. Ja, zo'n steeks minder. Oh, dit is toch schitterend. Vind ik nog eens in je pakken? Ja. Dit is een kerst wel pakken, joh. Ik wil Ekkie in haar. Ja, dat was wel heel, ze ben wel wild, hè? Tja, die had niet eerlijk. Kom. Echt al vind ik er Ah, maar gewoon net. Ja, ja. Liedje wel, maar ja, joh, die ben al wel echt wat zwaar. Vind je nou in? Het heeft niet hard. Ja, dat klopt wel. Ja. Hoe doen ze weer hier? Ja. Ach, wat mooi, jongens. Nou, dat vooral jij kleuren. Van alles wat, dan net uit. Wat is er nog weer? Joh, dan hebben ze zo'n paar zeven weer. Nou, is het in de minder hier. Ik wil je wijn om. Jongen, je denkt knoppen de lucht. Ja, machtig. Nou, dan moeten we maar even nog jaren vertellen dat het een keer fjouwer binnen mag. Zo'n. Yes!